Ik heb het over de day after tomorrow. In een wereld die snel evolueert, en zeker door het technologische al sneller en sneller evolueert, dan moeten we eigenlijk nog verder vooruitkijken. Meestal kijken we naar morgen met de dingen die we vandaag weten. We extrapoleren eigenlijk vandaag naar morgen. Maar in een wereld die sneller evolueert, dan werkt dat niet meer. En dan moeten we nu net naar die day after tomorrow kijken. En misschien komen we dan op een heel andere toekomst uit. Het is misschien iets makkelijker op het eerste gezicht in een bedrijfscontext, waar allerlei druk staat op de ketel. En dan moet je wel eigenlijk naar die toekomst kijken op een andere manier. Ik denk eerlijk gezegd dat het voor een overheid misschien nog relevanter is. Een overheid, denk ik vandaag de dag, die heeft enorm de neiging om vanuit dat verleden naar die toekomst te kijken. Maar we moeten misschien in een heleboel takken van sport nu eens durven eigenlijk die stap te maken. Neem onderwijs bijvoorbeeld. We zien allemaal dat in een wereld die snel evolueert, dat het onderwijs heel veel moeite heeft om eigenlijk die stap te zetten. Kijk naar mobiliteit. In de volgende 10, 15 jaar gaat die wereld van mobiliteit er helemaal anders uitzien. En ik denk, het is nu net het gevaar van de overheid dat we te veel eigenlijk naar het verleden of met het verleden in ons achterhoofd gaan nadenken. En het is nu net volgens mij die opgave om nu nog sneller eigenlijk die richting day after tomorrow te gaan kijken. Ik denk dat er twee dingen zijn. Aan de ene kant denk ik, als je kijkt naar hoe de overheid werkt, dan denk ik dat iets als AI, Artificial Intelligence, een enorme invloed gaat hebben. Voor de simpele reden is dat de manier waarop wij beslissingen maken meer en meer gebaseerd zal zijn op data en intelligentie. En de overheid barst van de data. En als je daar volgens mij dat soort toepassingen gaat gebruiken, ga je waarschijnlijk sneller, veel efficiënter en volgens mij ook veel meer accuraat gaan werken. Maar misschien nog belangrijker is dat die klant, de burger, uiteindelijk meer en meer gewend is aan dit soort technologie. En ik denk de opgave voor de overheid om die burger te volgen. Die burger vandaag, die vindt het eigenlijk maar heel normaal dat hij een smartphone bovenhaalt en met alles kan communiceren en alles vanuit hier geregeld wordt. Ik denk de opgave voor de overheid is, dit moet voor de burger eigenlijk de evidentste manier zijn om met de overheid in contact te komen. Dankjewel. Privacy wordt steeds belangrijker, ethiek wordt steeds belangrijker. Ik denk vandaag de dag zijn we misschien iets te veel bezig met vandaag. We maken ons zorgen over Facebook of Google en hoeveel zij wel weten van ons. En dat is zo. Maar eigenlijk moeten we ook daar durven een stukje verder kijken. Als we een beetje verder kijken, dan gaat technologie gezondheidszorg of zorg in het algemeen enorm veranderen. En dan is het misschien nog veel belangrijker om over die privacy van onze gezondheidsdata na te denken dan de foto's van onze katten die we op Facebook zetten. En vandaar denk ik moeten we ook daar durven nadenken van waar gaan die grenzen naartoe. Kijk naar de nieuwe generatie, die deelt heel anders, die kijkt al heel anders naar privacy, maar dat zijn eigenlijk bijna onschuldige gegevens. Laat ons nu in de overheid eens nadenken van waar zijn die grenzen in de toekomst van privacy over wel heel gevoelige zaken en laat ons dan terugrekenen wat moeten we nu al gaan doen om daar te geraken.